Welkom bij het programma Gewest Friesland. We doen dat alle weken op de toon zitten. Dan vertellen we je en dan laten we zien wat voor reportages uit het programma van Gewest, dat Gewest vroeger maken over Friesland Jertiets. Friesland Jertiets en Friesland Nou. Het bestaat bij een heel soort wetter. We hadden Middelzee dichtsmieten en daar hebben we onmiddellijk weer meer wettergroeven. Het gaat alle jaar over wetter in Friesland. Ik denk dat wat reden van je reportage hoe wetter gaan. Wat reden weet ik niet, maar we hadden al een soort wetter geweest. Ja. Johan van der Zee, hij had jarenlang reportages maken van gewest tot gewest. We gaan eerst naar een reportage in jongetje 73 die je maken van de bergen in Friesland. Want er zijn altijd problemen, zelfs als er iets omheen gaat. Ja. Je weet er wat je mee wetter, ja. Maar recreatie dat levert wat zwierigheden op. Zullen we eerst eens even zien naar die reportage? Nee, dat kost niks, die vrouw, hoor. U pakt het maar gewoon aan. We doen het nou wat andersom. Oh. Zou dat nou helpen? Nou, in het algemeen binnen meesten volle rustiger als een paar jaar lang. Krijgt ze aftonen nog volle meer begrip dat zij een paar minuten watje moeten en dat het verkeer altijd een keer voorrang heeft. Dienen ze dat dan, hè? Nou, voorheen wie dat meende maar als zij maar een boordje op het wetter wien, dat de bergen maar even stil moet. Dus verwacht je net dat ze wat van jou krijgen? Nou nee, dit is dan het eerste jaar dat dat gebeurt. Maar ik geloof wel dat de resultaten er ook naar binnen. Wat er ik tegen nou? Of, We zullen de lucht even omzetten. Maar hoe vinden die mensen nou onrustig dan? Nou, zij hier dat wachten dat wind is stellig naar het wind. Maar alles neemt dat. De recreatie neemt dat. Het verkeer op het dik neemt dat. Ik heb dan jaarlijks 1500 boten meer en dat is een aantal, is dat nou een hele hoop. Nee, het kost niks. Je krijgt wat van mij, alsjeblieft. Meneer Kroes, u houdt als provinciale waterstaat een aantal tellingen. Welke precies? In de eerste plaats betreft dat de tellingen van het aantal schepen die de bruggen en de sluizen passeren. Die cijfers verzamelen we om een beeld te krijgen van de groei van de watersport in het Friese Merengebied. En die groei vertoont nogal spectaculaire tendensen. Als we bijvoorbeeld een periode van 1967 tot 1972 beschouwen, dat is een periode van 5 jaar, dan zien we dat in die tijd het aantal schepen wat de sluizen aan de rand van het Friese Merengebied is gepasseerd, is verdrievoudigd. Namelijk van 25.000 in 1967 naar 75.000 in 1972. We brengen ze ihre Ferien auf im Wasser? Im Augenblick nicht, jetzt nur Wochenende. Und Sie verbringen das Wochenende auf IJsselmeer? Ja. Und von woher sind Sie heute Morgen? Hier vorne, aus dem Hafen Lemmer, Und welches ist Ihr Ziel für heute? Staveren. De belangrijkste vraag die in de enquête voorkomt is de vraag omtrent de route. We willen graag weten waar de boten vandaan komen, waar ze naartoe gaan. Om een voorbeeld te noemen, maakt men tochten vanuit een jachthaven binnen de sluis gelegen naar het IJsselmeer? Of is het bijvoorbeeld dat er veel mensen zijn die uit het watersportgebied van Holland of van Noordwest-Overijssel naar Friesland gaan en daar hun vakantie doorbrengen? Bent u met vakantie op het water? Ja. En hoeveel vakantiedagen breng je in het Friese Merengebied door?
Nou, een week of 4 per jaar. En heeft u een vaste vakantiebestemming of bent u met de zwerftocht bezig? Nee, we hebben een caravan hier in Lemmer. En van u daaruit maken we wat tochten. Vandaar maakt u wat rondtochten. En waar vandaan bent u vanmorgen vertrokken? De resultaten zijn nog niet bekend. Deze enquête verloopt over de hele zomer en zal pas eind september worden afgesloten. Er is niets over te zeggen. Over deze resultaten niet. Ik kan u wel een paar andere resultaten noemen. Dat is namelijk, we hebben vorig jaar een proevenquête gehouden in de sluis in Staveren in de bouwvakvakantie. Wat zijn daar de opvallendste? En dat was een vrij korte enquête die we daar gehouden hebben. En de resultaten zijn uiteindelijk ook alleen maar voor die sluis en voor die periode. Maar er kwamen toch wel een paar opmerkelijke cijfers uit. Een van de dingen bijvoorbeeld, er bleek dat het percentage Nederlanders 68% was wat de sluis passeerde en dat er 31% Duitsers door de sluis kwamen. Wat nog een ander opmerkelijk cijfer is namelijk de woonplaats van de Nederlanders. Het bleek dat 45% uit Noord-Holland afkomstig was, 15% uit Zuid-Holland, 15% uit Utrecht en maar 14% woonde in de provincie Friesland. We tellen hier bij deze brug alle schepen die passeren. Dus we maken onderscheid naar motorboten, zeilboten, rondvaartboten, roeibootjes worden ook nog geteld. Terwijl ook een overzicht wordt gegeven van de beroepsvaart die hier door de brug komt. Het aantal keren dat zo'n brug open gaat? Dat is in het hoogseizoen is dat erg vaak. We hebben nou bijvoorbeeld een aantal waarnemingen van 30 juni, dat was de eerste zaterdag van de bouwvak. Toen is deze brug 90 keer open gegaan. In totaal zijn er 950 schepen door die brug gepasseerd. En welke tijd neemt dat in beslag? Deze brug, en dat is een tamelijk hoge brug, die is altijd nog 4 uur voor het wegverkeer niet beschikbaar geweest in diezelfde periode. Op 1 dag? Op 1 dag was hij dus 4 uur niet beschikbaar voor het wegverkeer. Zij varen er rustig onderdoor. Is het goed? Ja, het staat aangegeven, hè, de hoogte. Ja. Is het verwisselbaar? Dat is verwisselbaar. Dat is afhankelijk van de waterstand. Daar houdt de brugwachter even rekening mee. Die heeft daar een pijlschaal. En die kan dus elke morgen zien hoe hoog de waterstand is. En aan de hand daarvan gaat hij zijn aanwijzing geven welke vrije onderdoorvaarthoogte onder de brug is. En dat geeft wel eens moeilijkheden. Vaak wel begrijpen ze het heel goed. Dan zeggen ze ja, we strijken het mastje en we gaan er onderdoor, want wij gunnen u de brug. Maar er ben ook wel dingen, ja, maar waarvoor doet u voor ons nou de brug niet even open? Want wij weten niet hoe dat het mastje gestreken moet worden. Want zo en zo en het is een huurboot en wij weten het niet. Krijgt u wel eens ruzie met mensen op het water? Ruzie, dat valt weinig of nooit voor. Nee, dat kan ik geen ruzie noemen. En u kunt het ze wel duidelijk maken? Meestal dan maak ik dat vaak wel heel netjes duidelijk, ja. De waterrecreant kan er zoveel aan doen, omdat wij dus nog dagelijks merken dat men door de brug heen gaat zeilende, daar geen bezwaar tegen is. Maar dat kan veel vlotter, omdat een merendeel van deze mensen, die hebben nog een aanhangmotor, een hulpmotor, laat ze die er even bij gebruiken. En als hun dat verzocht wordt door de brugwachter, dan krijgen ze opmerking te horen, ja maar zo gaat het toch ook wel, we hebben vakantie enzovoort. Dus het belang, hun eigen belang, dat schaadt men op deze wijze toch wel. En ook om de helpende hand te verlenen aan degene die geen opduwer of een hulpmotor hebben. Men ziet dus een ander voor de brug daar in wat moeilijkheden of die zal het wat moeilijk krijgen om die even de helpende hand te verlenen. Even een klein sleepje te geven, dat is maar even door de brug heen, dan is dat klaar. Als dat dus wat, gaandeweg wat meer
door het publiek ervaren wordt en aangenomen wordt, dan zou dat bijzonder veel kunnen helpen. De mensen in de auto's, ben die wel eens ongeduldig? Die ben momenteel nog ongeduldiger als op het wetter, zou ik zeggen. Merk je daar wel eens wat van? Merken doe je dat wel, want er stiert soms wel een andere boom. Ik wil zeggen, zo gauw als je hem leert ziet, dan krijgt er een poeier en dan is het vet. Hè. Maar ja, dan weet ik wel een keer flap vanzelf, dan bloedt er van de oren steen, want dan drukken we de boom bij en dan steen er van schut, hè. Dan met ze waarom. Pakken ze wel? Ik pak ze wel zeker. Maar ja, dat kan je de hele dag net doen, want dan heb je zelf ook een leven natuurlijk. Zullen die mensen eigenlijk ook boekjes aan maken? Nou, goed wie het wel, ja. Goed wie het wel. Nou, dat wie Henk Kroes nog in zijn rol als provinciale wettersteedsman. Hij zei als Friese Geerman wel eens heel wat oors over de bregen in Friesland en over de recreatievaart. Maar wat mij benijdt die in dat mensen net wisten hoe de recreatie in Friesland ging. Ze stelden dus de vraag aan de toerist van wat doe je hem? Waar ga je hem heen? Hoe vaar je hem? Het bedrag van, dat weer heel vreemd, toch? Ja, dat wist men ook net. Nee? In diezelfde periode is er wat meer duidelijkheid over dat mensen naar een bootje bijvoorbeeld, die rusten pad van de Dai aan de kantlijn. Ja. Daar is wat onderzoek naar die in. Ja. En Henk Kroes, die werken doet bij de provincie, bij Wettersteed volgens mij. En die betocht elke keer wat. Dit is weer Gunnumse brug. En later had er of daarvoor Schipper niet met de regels. Dus dan maken ze een mooi boekje en dan je hangt daar een mooi verhaal bij. En dan gaan ze bij mij maar de toeristen aan de gang. Dat Schipper niet met de regels, daar wie het bijvoorbeeld als die bal met boetenboord in die litten moest. Ik ben net zo'n soort van wettersport, maar hoe heet die dingen? Die staan desnoods in de kant ongeest. Die kurkzekken. Ja. Dat leren ze dan de meesten, dat ze, als ze dat voortvinden, dat ze die dan naar binnen gaan. Ja, want de Duitsers laten zijn boeten hingen. Maar dat soort dingen, daar houdt Henk Kroes op vast. Een beetje netjes. Een Friese Geertijd houdt hem daar met wanden. En Kaam doet dus al een beetje in de publiciteit. Ja, want dat wil ook. Maar ik zou vreemd dat men dat in Friesland net wist waar de toeristen heen gaan. Nee. Je komt in Friesland in, wij gingen dan heen. Ja. Dat weer dus net bekend op hier en door de wereld. Nee. Mensen wisten het zelf misschien ook echt niet die binnenkwamen, maar dat is een overhaal. Maar in Friesland wist men dat wel zo ongeveer. Want je maakt een reportage maken in Grauw in 89, met beelden uit 1929, 60 jaar eerder. Met korpsjooi dan en scootjesiel, maar hoe kwam je met die beelden? Wij mochten in dat jaar, ik geloof dat Polygoon doet krijgt ophouden weer, maar van Polygoon de beelden broeken. Maar hier, ik wel eens een beetje het idee van, Polygoon is er niet meer van gewest tot gewest, is het gelukkig dan vol, dus die ik wel wat trauma in Nederland op die manier wat zien te litten. Maar wij mochten van niks, dat broeken. En toen hebben we er naar schoenen en we hebben een aantal dingen zien komen. Nou, dat kunnen we mooi terugloeken naar het nou. Dus scootjesiel in Grauw, we hebben rond de Grauw, derde scootjesiel zien laten. En de beelden ik wat tussen elkaar heen mixen, als ik me goed herinner. Zullen we er eerst even naar die reportage die in 89 van gewest tot gewest kwam? Heel Grauw wilde graag op de film, toen Polygoon daar 60 jaar geleden met de camera kwam. Van alle kanten kwamen ze toestromen. De Grauwste muzikanten, de gymnasten en de watersporters. We lopen nog steeds te hoop voor zeilwedstrijden. Maar dan moet het wel om oude schepen gaan. Scootjes, 60 jaar geleden nog gewoon in gebruik, zijn nu bezienswaardigheden. Vooral
als ze hard zeilen. Bij het Scootjesielen gaat het Grouwster Muziekkorps, dat nog steeds Apollo heet, te water. Het Scootje van Grauw neemt het ieder jaar weer 14 dagen lang op tegen concurrenten uit de hele provincie Friesland. De duizenden toeschouwers komen dan ook overal vandaan. Zoals we in 1989 oude schepen komen bewonderen, zo kwamen vroeger al massa's mensen kijken naar wat wij nu gewone bootjes noemen. Maar varen in een bootje was in 1930 heel bijzonder, van Grauw tot Schellingwouw. Ik weet het nog goed, hoe je mij toen had gefrappeerd, was gecharmeerd, groenjeugdig jong. Wat ben ik bedeesd, schuchter geweest, oh, ik herinner het mij nog. Wij zaten met z'n tweetjes in een boot, ergens ver bij Schellingwouw, daar in zo'n sloot. De boterbloempjes scheelden in het gras. Ook nu hebben we bijpassende deuntjes bij hoogtijdagen op het water. Al grijpen we graag terug naar het verleden en de accordeon. Grauw lijkt anno 1989 veel rustiger dan 60 jaar geleden. Het is er best gezellig, om de taal van deze tijd maar eens te gebruiken. Maar of het leuker is? Nou ja, als je die beelden zag, dan snap je het wel ongeveer wat van gewest tot gewest daarmee woer. Ik wat mooi lood ondersteunen, want Ja. volgens mij is de hedendaagse lood onder die Ja, beelden. ja, want daar heb je geen lood bij. Nee. We hadden dus echt van Maasdijk, de eerste vlucht van Maasdijk in Jervin, zie je het echt in dat polygoonspul. Nou, daar heb je echt geen lood bij, dus daar heb ik iets in the air van George Formby achter zitten. Nou ja, dat soort grappen hellen staan allemaal uit. Ja, een soort werk. Helemaal leuk. Ja, want dat kost wel een soort tijd. Krijg je hem de tijd ervoor? Wij doen we nog op filmwerk. We hadden dus een heel soort filmwerk. Dan is het nou minimaal een dag montage. En soms even voor een langere onderwerp. Je is 2-3 dagen in een montagekamer. Ik kan één keer een hele maand in de montagekamer zitten voor een programma van een uur.
Dat kennen we in deze uitsturing haast net meer een Sjen. Maar de Prins Willem, het schip dat nou weer in Friesland is, dat in Japan West had en dat in Makkum bouwd is. Ik ga hem al zien, dus dat zijn we zonder mis nog een keer wat van Sjen in dit programma Gewest Friesland. Wat er takkenweken weer is met beelden die in Friesland maken waren in de periode dat van gewest tot gewest een landelijk programma weer. Want dan.